Ik wil heel graag naar voren Emran Baraksay. Emran, hi. Emran, ik heb je stiekem al gesproken op het parkeerterrein bij DVS. En ja, je bent voor velen natuurlijk nog een beetje onzichtbaar. Maar op een of andere manier heeft DVS toch wel wat in jou gezien. Wie ben jij eigenlijk, Emran Baraksay? Wie ben ik? Ik ben een jongen die uit Amersfoort komt. Ik heb vorig jaar een halfjaartje bij Hoogland gevoetbald. Daarvoor 7 jaar bij Ajax. En ja, waren gewoon 7 goede jaren. Alleen het einde was niet echt. Ging niet zo lekker. Laatste jaar bij Ajax. En daarna eigenlijk een halfjaartje niks gedaan. En ja, nu zit ik gelukkig wel bij een goede club. Dus, het is niet te hopen dat je na 7 goede jaren, nu 7 vette jaren, nu 7 magere jaren gaat meemaken. Maar je hebt jezelf, en ik denk dat DVS jou die gelegenheid ook heeft gegeven, even een tijdje, je hebt het eigenlijk even nodig om weer op niveau te komen. Klopt dat? Klopt, ja, dat klopt. Ik heb natuurlijk een halfjaartje niks gedaan, daarna een halfjaartje bij Hoogland. Niet heel hoog niveau en ja, ik heb zeker nog wat tijd om weer op mijn oud niveau te komen. Dat zeker, ja. Oké. En je hebt de volle overtuiging dat je dat niveau weer gaat halen? Ja, tuurlijk. Als ik gewoon hier mee train en is gewoon een heel goed niveau, dit DVS. Topklasse, ja. Ik ben ervan overtuigd. Mooi. Geniet je ervan? Ja, tot nu toe niet echt, want ik ben geblesseerd. Nu momenteel. Maar ik ga er wel van genieten, denk ik, hopelijk. Oké. Ja. Ik wens je heel veel succes. Emran Baraksay. Applaus. Emran. De volgende die ik heel graag naar voren wil hebben, dat is Basil Camara. Basil Camara, stel je eens voor. Ik ben Basil Camara, 22 jaar en woonachtig in Apeldoorn. Hoe heeft jouw voetbalverleden eruit gezien? Ik heb hiervoor in de jeugd gespeeld van Go Ahead Eagles. Daarvoor bij WAC in Wezep. WSV Apeldoorn en PEC Zwolle. Mooi. Hoe heet je zoontje? El Giro. El Giro, dat is echt een mooie naam. Ah ja, voetballer moet je worden. Ja, ja, oké. Hartstikke goed. Elke keer als ik jou zie hier op training, heb je van die hele grote glimogen. Hoe komt dat? Ja, ik ben een vrolijke jongen. Ik sta gewoon lekker positief in het leven en ik geniet er met volle teugen van. Dat is mooi, hè? Hey, krijg je ook nog wat terug van die gekke jongens van DVS die verleden jaar zomaar het kampioenschap in de hoofdklasse C in de wacht sleepten? Ja, ik krijg zeker veel mee. Bijvoorbeeld Hoek. Met hem kan ik veel praten over kleding, uitgaan, et cetera. En daar kan ik gewoon lekker mijn draai in vinden. Ja, dat is fijn. Ja. Hartstikke mooi. En vertaalt zich dat ook in het veld, of niet? Ja, zeker, want we hebben een soort van, hij traint nu 1 dag mee. En we hebben een soort van wisselwerking, ja, dat is bovennatuurlijk. dat is heel mooi. Wij gaan van jou genieten, Basil, denk ik. Ik hoop het ook, ik hoop het. Heb jij het naar je zin tot nog toe bij DVS? Ik denk het wel. Heel erg naar mijn zin. Ja, ja, top. Oké, okay. Nou, ik denk dat de tv-kijkers precies weten wie Basil is. Oké, okay, bedankt. We gaan naar Laurens Dekker. Laurens. Hi. Ja, misschien een enorme overgang, want iedereen denkt, Doornspiek, zou daar ook nog een beetje humor in zitten. Maar Laurens, laat van je horen.
Ja, ik ben Laurens, 22 jaar en uit Doornspijk. Ja, uit Doornspijk. Uit Doornspijk, ja. Ik kom van DSV 61. Een dorpsclubje. Uit de derde klas. Dus ja. Maar ja, draaide wel in de top mee van de derde klas, of niet? Ja. Mede dankzij jou? Ja, tuurlijk. Kijk, dat is tenminste duidelijk, hè? Hey, Laurens, meestal zie je jongens, dat heb je bij DVS ook, hè, die net die A-selectie of de basis niet halen, die kiezen dan voor een club als FC Horst of EFC hier. Jij gaat van DSV, eerste elftal, waar die jongens heel graag in willen spelen. Horst 1, oh, ik speel in Horst 1 of in EFC 1, weet je wel. Ja, komen ze van DVS. Ja, ik snap er geen bars van, maar goed. Jij hebt in het eerste gekiept van DSV, klopt dat? Ja, dat klopt. Ja. En je gaat hierheen. Waarom is dat? Wil je die stappen maken? Ja, dat is een mooie uitdaging. Ik kan nog zat leren, dus dan lijkt me hier wel op het... goeie adres. En heb je tot nog toe de eerste maand wat geleerd? Ja, zat. Leer steeds wat, joh, is allemaal nieuw. Ja? Dus ik geniet er gewoon van en gaan we zien wat het brengt. Hartstikke mooi. Hey, geniet er enorm van dit seizoen. Laurens Dekker! En dan gaan we nu naar eentje met een bekende achternaam. Epe. Hij komt er niet vandaan, maar Marco Overmars wel. Maar Heiko! Heiko, Epe, applaus. Heiko, je komt van PEC Zwolle. Was het voor jou een enorme teleurstelling dat je, want je gaat naar PEC Zwolle om toch dat hoogste te halen. Was het voor jou een grote teleurstelling dat je dat net niet haalde? Nou, je gaat er naartoe om, je hebt wel betere plannen en ja, ik heb dus in totaal 8 jaar gevoetbald, denk ik. En in het begin, ja, dan is het allemaal gewoon leuk en aardig, is met vrienden. Maar op een gegeven moment dan merk je wel dat je steeds dichterbij komt en dat je ook met het eerste mag gaan meetrainen en voetballen. En dan, ja, dan hoop je toch op meer. En als dat dan op het laatste moment niet lukt, dat is dan ja, wel jammer. Dat is wel in het begin een teleurstelling. Maar goed, ik heb daar ook wel een jaar gehad om dat te verwerken. Dus ik denk dat ik nu inmiddels daar wel overheen ben. Oké, zat bij jou ook altijd in je hoofd dat als je het daar net niet zou redden, dat je dan weer terugging naar je oude club, waarbij je volgens mij tot de C1 deel van uitgemaakt hebt? Ja, klopt. Ik heb 2 jaar gevoetbald bij DVS, in de C was dat. En nee, dat had ik nog niet zo meteen, want ik had toen ik bij Zwolle geen toekomst meer zeg maar zag. Toen had ik wel wat andere plannen, had ik nog in de BVO-wereld willen blijven. Maar goed, het is allemaal, dat ga ik niet helemaal uitleggen. Dat is heel uitgebreid om dat nu samen te vatten. Maar nee, dat bespaar ik jullie. Maar ja, toen had ik meerdere opties. Had ik wel zoiets van, als ik terug ga naar de amateurs, dan doe ik dat in de buurt. Dus dan kun je denken aan ploegen als DVS, VVG. Mag niet te hard roepen hier. Maar ja, en uiteindelijk heb ik een goede keuze gemaakt. Lang over nagedacht en daar sta ik nog steeds volledig achter. Ja, je hebt gewoon gekozen voor het voetbal. Ja, uiteindelijk wel. Ik heb hier ook de wedstrijd gezien van DVS tegen VVG. En toen zag ik ook qua voetbal wel een heel groot verschil tussen DVS. En hoorde ik wel dat een goede wedstrijd van DVS was en een slecht van VVG. Maar ja, uiteindelijk is DVS wel voetballend veel verder dan bijvoorbeeld een VVG. Als de een goed is, is de ander vanzelf slecht, hè? Ja, alles wat groen is moet je maaien, zeggen ze altijd. Ja, precies ook dat. Ja. Hey. Heiko, hartstikke mooi. Heiko Epe. Rechter vleugelverdediger, grote concurrent van Ronaldus Hoek, waar Basiel zo enorm goed mee overweg kan. David van de Groep. Echt een hele bekende naam, hè, van de groep. Achtervolg je dat ook wel eens? Mijn achternaam? Nee, totaal niet. Nergens last van. Nee? Jij bent gewoon een individu en absoluut niet een van de groep. Ja, dat wel, natuurlijk. Maar... sorry, heel flauw grap. Hele flauwe grap. Maar jouw vader was een hele bekende.
Ja, ze zeggen het, ik weet het niet, maar als jij hem kent, dan zal het genoeg zeggen, denk ik. Toch? Ik ken hem niet. Jij kent hem beter. Ik ken hem beter, ja, zeker. Ben je een beetje hetzelfde type? Ja, op zich wel. Ik denk dat er niet zoveel verschil in zit. Ook qua antwoorden, kort? Kort en krachtig, ja. Kort en krachtig. Wil je ook zo voetballen? Ben je ook zo'n type voetballer? Nou, ik ben gewoon, ik speel 90 minuten, dus korte voetballen, ja. Wat bedoel je mij, ja? Ja, als je geluk hebt, hè, speel je 90 minuten, hè? De concurrentie is groot op het middenveld, David. Ja, er zijn 26 middenvelders, dus de concurrentie is groot. Ja. Hey, maar David, jij was de nummer 12. De nummer 12 of de nummer 13 van Spakenburg. Jij weet hoe de topklasse in elkaar steekt en wat er van gevraagd wordt. Hoe schat jij DVS in? Hoe schat je DVS in? Ik denk dat wij het een en ander kunnen bereiken met het team. Het is een goed team, dus, maar we gaan het wel zwaar krijgen. Dat weet ik wel zeker. Ja? Ja, maar je kent de klappen van de zweep in de topklasse natuurlijk. Ja, die ken ik zeker. Maar... Kokkie zegt dat ik meer open vragen moet stellen. Oh ja. Dan stel eens een open vraag. Ja. Wat heeft jou in de armen van DVS gedreven? Ja, het geld, denk ik. Nee, het is een mooie club, weet je. Ik ben opgebeld en ik denk dat ik heb meteen een goed gevoel bij DVS. Dus dat lag meteen goed. Ja? Ja. Heb je naar zin tot nog toe? Ik heb het zeker naar mijn zin. Goeie. Mooi. Ja, mooi. Hartstikke goed. Ja. David, ik denk dat de mensen genoeg van je weten. Jij laat je voeten spreken, David. Veel succes, jongen. En dan krijgen we de volgende speler die ook van Spakenburg deze kant op is gekomen. Hayri Pinacci. Hayri Pinacci, ik weet dat je bij AGOVV hebt gezeten, ik weet dat je bij Spakenburg hebt gezeten. Waar voetbalde je daarvoor eigenlijk? Sparta Nijkerk. En toen naar Vitesse gegaan. Toen was ik verhuurd naar AGOVV en toen heb ik getekend bij AGOVV. En die konden niet meer betalen, dus die gingen failliet. En vervolgens naar Spakenburg, 2,5 jaar. En nu sta ik naar zo. Ben jij een geboren voetbaltoerist? Als jij dat vindt. Nee, ik weet niet. Nee. Nee. Ben jij wel een type speler die zich gauw bindt aan een gezellige club? Aan een goede club, aan een club met een uitstraling. En wat vind je van DVS? Ja, ik vind het prima. Ik zal het ook mooi heel kort houden. Ik vind het ook gewoon prima hier. En ik kende de club al natuurlijk, van Sparta Nijkerk nog. En het is gezellig. En er zijn een paar jongens die het wel heel gezellig maken. Dat is een paar achterin. Hij durft nu niet te kijken, maar het is gezellig. Die jongens zijn gezellig en we gaan wat proberen met z'n allen. Sfeer binnen een club is natuurlijk wel heel erg belangrijk. En hoe voel je je daarbij? Zolang ze Maurice mond niet dichtschroeven, is er niks aan de hand. Dan blijft het leuk, denk ik. Mis je Maurice een beetje? Want je had je natuurlijk verheugd op die prachtige voetbewegingen van die gozer. Maar hij is er gewoon niet bij. Nee, hij is nog even op vakantie en dus we kijken wanneer hij zin heeft, dan gaan we. Dan, hij is bijna fit, dus zonder grap, hij is bijna fit en ik denk dat het beter is. Dan hebben we 27 middenvelders. Jij kent de topklasse ook. Wat is jouw mening over de topklasse en wat heeft DVS daar eigenlijk te zoeken? DVS heeft het verdiend om in topklasse te spelen, want ze zijn kampioen geworden. En het is wel een leuk niveau. Alleen moeten we even kijken, moeten we ons plekje in de competitie vinden. En dan zien we wel waar het schip staat. En wat voor extra's ga jij nou inbrengen om DVS in die topklasse goed te laten renderen? Vind je een moeilijke vraag, mee, toch? Nee, dat is niet veel. Maar ik doe gewoon mijn best. En als iedereen zijn best doet, dan kunnen we niet meedoen. Ja, voor de rest niet veel. Op welke plek gaat DVS eindigen? Ja,
Stel je, heb je die bewaard voor mij? Of, nee, bewaard voor jou. Oké. Even kijken. Ja, daar ga ik ook geen antwoord op geven. Net als de trainer. Ik denk dat het veiligst is. En daar kies ik ook voor. Ik denk de achtste plek. Blijven we lekker in de topklasse. Hoeven we niet tegen jong dingen huppel de pup op maandagavond en zo, weet je wel? We gaan het zien. Ja, oké. Hey, Heidi, bedankt. En dan de laatste nieuwe speler, Kai Velda. Speciaal voor DVS TV. En Kai is er zich heel erg bewust van dat hij zich presenteert inderdaad voor de supporters van DVS TV. Een item wat langzaam maar zeker toch steeds belangrijker is geworden. Kai Velda, ik heb jouw voetbalgeschiedenis gevolgd. Dat kun je tegenwoordig heel mooi doen. Jong PSV. Je hebt zelfs een helft in het eerste van PSV gespeeld. Ik ben er niet in gekomen in de eerste competitiewedstrijd dat ik op de bank mocht zitten. Dus heb je verkeerd bekeken. Ja? Ja. Oh, dat staat er dan helemaal niet goed in. Maar je hebt wel bij Jong PSV gezeten. Ja. Of tenminste, ja, die hele jeugd bij PSV. Ik heb daar 4 seizoenen gespeeld, ja. En daarvoor dan bij Vitesse gespeeld. En nog 2 jaar bij FC Zwolle. Dus wel een mooie jeugd gehad. Ja. En dat ga je nu bij DVS allemaal etaleren. De hele voetbalgeschiedenis die jij hebt meegemaakt en wat je allemaal hebt geleerd, dat ga je hier... Ik heb zelfs gelezen dat 2 jaar geleden de TC jou al benaderd had. Klopt dat? Ja, destijds speelde ik bij FC Emmen. En ik moest daar op een gegeven moment, mijn contract werd niet verlengd. Ik had toevallig net een blessure, toen kwam de Graafschap in beeld. Ik had daar de kans om mij daar te laten zien en op dat moment... gaf dat voor mij de voorkeur. En dat begrepen ze hier ook. En nu 2 jaar verder ben ik uiteindelijk toch hier terechtgekomen. En we gaan er wat moois van maken met z'n allen. Ja, heb je daar enige fiducie in? Vertrouwen in? Ja, absoluut. Ik denk dat we met z'n allen een goede groep hebben. En ik denk dat iedereen wel hetzelfde doel heeft om zo goed mogelijk te presteren. Ja. Je hebt verleden jaar bij WKE in de topklasse zondag geacteerd. Is DVS een beetje dat niveau? Maar ik denk dat nu moeilijk te zeggen is, omdat je hebt nu oefenwedstrijden gehad van clubs op eigenlijk hoofdklassenniveau. Topklasse ligt toch wat hoger dan de hoofdklasse. Dus ja, ook daarin zullen we zien hoe dat straks zal gaan. Wat is jouw specialiteit? Op welke plek rendeer jij volgens jouzelf het meest? Maar ik heb altijd op middenveld gestaan, dus daar gaat mijn voorkeur uit. Maar moet ik op het doel staan, dan zal ik ook... alles aan doen om die ballen te pakken, om zo maar te zeggen. Middenveld in de punt naar voren, punt naar achteren, links, rechts. Maakt niks uit. Maakt niet uit? Nee. Je zwerft over het hele middenveld. Ik doe gewoon mijn best waar ik sta. En ik denk dat iedereen dat zal doen. Dus, Heb je het idee dat deze groep ook werkelijk echt in de zin des woords een groep wordt dit seizoen? Of al is? Maar ik heb dus begrepen van een aantal jongens al dat heel veel al met elkaar hebben gespeeld en ook kampioen zijn geworden. Dus ja, ik merk ook wel dat ik in een hechte groep terecht ben gekomen. En ook gewoon de mensen daaromheen. Gewoon een hele warme club. Dus ik heb gewoon een goed gevoel hier en we gaan er gewoon wat moois van maken met z'n allen. Hele mooie woorden, Kai. En heel goed luisteren naar vooral Ronaldinho, ken je die? Ja, Ronaldinho, de Vries. Ja, dat is erin. Dat is echt een topper hoor. En een humorist van de bovenste plank. Dat moet je er ook bij hebben. Ja, hartstikke goed. Heel veel succes, Kai. Oké.